Als je hulp nodig hebt, zeg je het maar, hè. Als je hulp nodig hebt, zeg je het maar. Ja hoor, heb eens. Het haakmatje. Zeker, dat stel je, ja. Een visje hoor, hè? We gaan genoeg op dit deze. En al zwabers. Perfect gaat. Nu worst. Tinti. Spiegel. Ze hebben een mooie vis. Dat is heel mooi. 83 centimeter. Wegkijken, kijk hier. Dat is een leuke, toch? Ja. Mooie vis. Dat is een zevende vis, hè? Mooi. En 3 kwijt. Zwaarste erbij. We moeten er eens element van eigen lang. Nou, die klinkt er net, zag ik. Net. Meer op de kantje hier. Schrik mijn gezicht hier. Toch water. Hengelstelling. Omhoog naar de toppen. Ik heb wel diep schouder niet. Meer op de grond laten. Eens kijken wat het woord bolies. Pinda's, een kikker, dus dat je met de vis hoort. Schitterend. Veel vertrouwen. Hier is al. Water is wat warm, 16. We zien het al. Paraplu.
kleurtje plantje bij me. Ooitjes vissen, niet lang. 14 maand. Anders wel eens daar rekenen. Zo, ik ben van Kars en vanuit de hoek. Ja. Ik heb helemaal niks gezien, ik ben even daar vandaan gegaan. Ik ga toch van Kars nemen. Ik zal even Kars gaan ze omleggen. Hier tegen ook die palen gaan zitten, één hengel en één hengel daar. Ik moest hier net weg zijn, die had ongeveer 24 gevangen. Daar zo, dus ik denk, ik knot hem maar daar neer, dat zien we wel. Misschien wordt hem wat. Dit is iets afgenomen. Steeds goed vis weer, maar ik heb nog niks gezien. Maar ik heb nog steeds vertrouwen dat ze gaan doen zo. Toch eentje pak, wat dan ook. En we hopen maar te groeien. Nou, hier zie je dan de eerste vis. Vandaag. Heel erg klein. Even kijken. Maar goed, dit is er een. We gaan weer eens element terug laten. Zijn die van niks geweest? Schuppie. Loop op meer. Nog wel groter graag. Rottermeer in. Hij steekt aan. Slaap die nacht. Hier. Zal wat worden. Tijdens de eerste nacht twee. Daar zijn te wissen. Een stuk water hier. Groot. En ze hebben een paar ik dacht wel, kom hier. Morgen, Thaise vis. Ruim 18, trof 4 weg. Ik 1 kwijt. Een beetje mijn kniek. We gaan hem terugzetten. Morgen, Thaise. Doe dat.
Mooi, hele omgeving ook zo, te filmen. Zoals onze reus gehoord hebben, Thijs daar in die kleine vijver. Mooi wel. Zeg het ook wel, ja. Het ging zo lang door. Wordt volledig druk hier te stijgen. Zijn ze ineens allemaal invalide. Lekker weer. Graden. Boven nul, hè? Mooie temperatuur. Ja, temperatuur is prima. Het windje staat er ook lekker op. Daar aan de overkant zit Thijs, die vangt vannacht niks. Gaat helemaal blinken. Tweede dag van sessie. Ik heb op één gevangen. Eentje kwijt. En de andere jongen op drie gevangen. Thijs had niks aan de overkant. Maar uiteraard hebben we nog een nacht. Ja, heel wat gebeuren nog. Vol vertrouwen in. Een paar zware in gevangen. Verleden jaar. Dit jaar ook al een 30. Verleden jaar een 37. Thijs steekt daar zo. Thijs heeft geen wind aan je opgeleverd helaas. Schitterend stuk water ook weer. Machtig mooi. Vol vertrouwen toch weer de nacht in. Even naar huis geweest. Jan is nu momenteel naar huis. Laten we wassen, wat leuke dingen aan halen. Net geweest. Prachtig water. Goeie stevige wind, noordwest. Morgen een zware onweer gehad. Het is allemaal voor de rest wel meegevallen. Een paar flinke klappen, wat regen. Mooie plek allemaal dit. Kijk, hier zien we die kragen. Prachtig. Mooie hengelstijling. De oude stijger heen wist, Jan zit op te stijgen. Ik had er geen zin in. Ik kwam hengel te dicht op de kant hebben. Dus ik heb hem opgezet. Gaat perfect. Jan is nu wel eens even naar huis toe. Hengels leggen binnen. Geen risico's nemen maar. Hoop of vis. Voor de band, ik zie het allemaal wel. Veel vertrouwd om alleen. Als ik een beetje inpak in huis ga. Ik denk toch dat het nou aardig wordt, Jan. Dat wist je niet. Ja. Hey. Is toch weer niet die 30er. Zij toch? Ja, ja, vanavond helemaal. Dan krijgt hij praatjes, jullie Jan. Ja.
waar kun je het vangen? Er is geen pootje meer bij je. Jezus, dat is wat. Dit vind ik echt een vis hoor. Wat heb je hier scooter laten maken? Ja, ik weet Ik heb een nieuw lampje erop. En een vrouw. Ja, dat moet ik nog even. Wil je deze schaal ook even hebben, Jan? Streepje onder de 20. Oké, tot 20. Ja, een beetje. Eerste? Nee, hij is ruim 2, ja. Vanavond al? Nee, hoor. Nou Jan, het is niet geweldig geweest hè? Mooi hier. Nou ja, je hebt er twee. Mooie 19 ponden gisteravond. De band staat ook. Eén kwijt hè? 20 pond te weinig. Ik heb er zitten blinken. Maar goed. Volgende keer weer buiten. Zo is dat. Dit weekend weer even lekker zitten blenken. De wind is ook weer gedraaid. We gaan zo de zaken even inpakken. En gaan naar moeders de vrouw toe. Hey, en niet meer snurken s'nachts, hè? Snurk niet, hoor. Nee. Ik heb het nog nooit gehoord. Nee, ik was het eerst van plan om op te nemen, maar gistermiddag trouwens ook. Ik denk, zal ik de camera er nou opzetten of niet? Nou, tot de volgende keer. Ja. De rotte. Ik kan twee keer gevoerd hier zo. Voor zo'n donderdag. Half negen zit ik hier. Ik ben er één kwijt geraakt, om 9:30. Rob stond erbij. En Henk en zijn vriendin. Volle maan vannacht, gewoon een koude nacht even doorgeven. Jan zijn bos in, een rotte pot te pakken. Vlees ook om een kijkje, best gezellig. We staan de Engels. Ja, we moeten nog gaan slapen. Hopen voor niet. Natuurlijk hier om te vangen. Ja, mocht niks zijn, ik heb helemaal te gaan slapen. Volle maan, staat hier, schitterend gezicht. Een mooie fles van Moord. Vismelboli. Koud, graad 8 geven ze vannacht door. Snel of fris. Maar we zijn er één kwijt geraakt, helaas. Hebben we raar aanbeet. Ik zag niet eens, ik zie niet eens af. En zo, ik zag het niet aan mijn hengels. Ik dacht eerst aan het brazen, maar het is een kleintje, ik heb het twee keer gezien. Dus. Maar dat geeft hoor je vertrouwen. Zo, dit is het resultaat van vannacht. Dat vind je in de vroege morgen.
7 runs bij elkaar. 5 gewoon 2 kwijt. Maar vrij klein. Blijf gewoon een uurtje. Ik heb nog even aandacht uitleggen. Ik kom ook weer het visjes aan. Wist even vandaag. Mooi schip, nu een pontje op 16. Het is het grootste. Vannacht. De hele nacht de volle maan. Schitterend gezicht. Resultaat lopen we nu. Allemaal vrij klein. Dat is slecht. Gaan we een engeltje ingooien voor een uurtje. Gaan we naar huis. Kom er denk ik op. He? Ja, ik zie het. Nou, een mooie visjes ook. Ja, zeker. Ja jongens. Ach, een liefhebbers thuis. 18 pond hè? Ja. Centimeter weet ik niet, want ik vind het niet zo heel erg belangrijk. Ik ben echt een potvis. Leuk visje. Uurtje zat er, zal ik net dus. Zullen we eens element zetten? Ja, is goed. Ik kijk even. Ja, neem het water op. Ik neem het water even een beetje. Hij is terug? Ja, hij is terug. Ja. Ik druk hem nog steeds in middel. Ja. Perse bos. Zit mooi water weer. Prima temperatuurtje. Prachtige omgeving. Nog 2e visie vlak bij mij. Eerste vis leggen op de kant, dat wil ik niet zien. Best wel fris. Koud nog denk ik. Hoop op een goede vannacht. We zien wel. Nou, hoeveel centimeter zal die zijn? 80? Nou ja, ik denk het gauw wel. En hoe heet zo'n beest ook alweer? Graskarpen. Graskarpen, ja, inderdaad. Niet even niet geweldig meester, maar. Nee, maar ja, goed. Grond is sport. Het is vis, Jacques? Nee, dat is ook zo. Het is. Nou, like, like. Sjouwen Jack, sjouwen. Ik heb het even uit de keer gehad, want nee. Zat maar even doen, ben je naar het vlakke gedeelte. Zoetje mee naar huis nemen. 2 graden zijn hoor. Ja, dat wordt eens op. Dan wordt het gewoon zo. Ja, daar heb ik geen tijd om te vissen. Ik in Nellen door in. Ik moet alleen de trooknop even drukken. Ja, hij spoelt automatisch door ook. Hij blijft vrij rustig. Nog wel, ja. Dat is een aardig jongen. Hey. Doe me nog terugdenken aan de tijd toen ik in Portugal te vissen op die 24 pond. Nou, 26 pond, schoon met weegal. Nou, dat is mooi, Jacques. Ja. Zeker. Vannacht 2:30. Bij elkaar 5 vissen. 23 is. Ja. Mag je naar het vogeltje? Ja. Zo. Je hebt er nog, hoeveel heb je nog? Je hebt er nog Ja, ik heb er 30 op dus. Oh, kijk, ik zal niet in een zat man. Een ander standje. Hij is ook een mooie jongen. Ben je een zwaar zat, hè? Ja, is hij mooi erop? Zeker. Laatje, hè? Ja. Heb je nog een keer ingezoomd? Jawel, jawel. Schitterend, hè? Vrij rustig, hoor. We willen hem nog even van de voorkant pakken zo meteen, ja. Die zet er ook op. Prachtig, hè? Kijk, de schaalging zo hier nou zien. Ja, dat komt gewoon door te grove netten, denk ik. Ja, nou ja, of schuurt de paaien. Kan ook. Dat is een
dus ook. Aardig wordt die 30 er zijn op. Inderdaad, Jacques. Nou ja, ik ben hier ook tevreden mee. Voor 5 dagen. Inderdaad. Nou, ik ga hem terugzetten op. Ja, is goed. Nou, dat is het hol van de eeuw. Van de Karpe King van Bergzoek. Morgen. Ja. Het is vannacht wild geweest. 5 runs. 3.20 is. 1.14.18. Een paar mooie vissen te band. Zo de zaak inpakken. Heel slecht weer vannacht geweest. Maar dat mag niet uitmaken. Leuke vis gevangen. Daar leg ik. Ik neem hem, daar heb ik ze allemaal gevangen. Jongens leggen daar. En daar heb ik andere jongens. Eentje hebben 29 gevangen, die jongen. Oude maat, weer gezien. Cor Dietrich. Prachtig. Is nou rustig, omgehaald vanaf. Heel veel regen. Kijk, een zeukje. Alle zijkant. Zo, is nog 6 zit erop. Helemaal niks gezien. Stootje gehad. Weinig vis springen. Overkant zit er een paar ook daar zo. Ja, blijven zitten, maar helaas. Dat is op de zit. Een stuk water ook dit hier. Is daar. En wel een dag en een nacht, wie weet. Jan ligt aan het slapen. Even kijken bij hem. Morgen Jan. Morgen. Je vraagt toch geen acteurrecht, hè? Je vraagt toch geen acteurrecht, hè? Nee, weet ik niet. Ik moet even nadenken. Is er wel geweest? Hé? Hé? Is het nog wel geweest? Helemaal niks. Hey, joh, kom je erbij? Helemaal klote, hè? Eén keer een piep gehad op de tijgenoot. Zes, hè? Ik heb bij mij in ieder geval geen piepje gehoord, wel dood. Maar ik heb liggen slapen, joh. Dat zal best. Zo. Ik ben weer volledig een ventje, zo. Nou, ik heb ook wel een aardig tukje gedaan. Jan de King. Schitterende omgeving, hè? Hoe laat ben je geslapen dan, Jan? Geen idee. Ik heb het tijd gemaakt. Nou, tweede dag van de sessie. Jongens, de concurrentie aan begluren. Maar je gluurt het. Nog helemaal niks. Totaal geen stootje, totaal geen teken van leven karpers. Maar we geven niet op, we hebben een nachtje te gaan. En wie weet. Nachtje lijkt te slapen. Nachtje, ja, wie weet joh. Concurrentie bijgekomen, overkant.
Wie weet staat er morgen wel een hele dik op de band. Zou niet te verkopen met mijn hengels, dan ga ik een zegen kopen. Zeg maar, John. Huh? Wat zei je nou? Zou niet te verkopen met mijn hengels wel, dan koop ik wel een zegen. Die ga je even doorheen halen. Die ga jij er even doorheen halen. Ja. Nou jee. Komt er tenminste nog een keertje vis op de balken staan. Nou, we kunnen een paar harings kopen, toch? Ja? Een paar harings kopen. Ja. Ja. Wat voor haar bedoel je nou eigenlijk, Jan? Ja, dat ga ik. Nee, ja, je kunt toch ook voor je borstwaarde zijn? Dat kun je ook niet zien, wou ik zeggen, omdat er niks op staat. Ja, er staat zo. Hij we scheiden maar mee uit, hè? Ja, dat is wel een persisch tapijtje. Ja, zo'n pers, ja. Hé, maar niet meer zo snurk, hè? Ik snurk niet, hè? Nee. Oké, Jan, misschien... Ik heb het nog nooit zelf gehoord, dus... Nee, dat is maar goed ook. Dan zou je eigenlijk diep schamen. Valt toch niet? Nou, als je legt de snurk een keer, dan zal ik het een keer mooi filmen. Ja. Hé, hey, zet hem uit. Dadelijk in de augustus, kun je die hond filmen. Ja, lekker, maar je gaat die hond kopen, jongens. Ui. Ongelooflijk. Ja, maar ik richt hem af. Leer hem mijn rek uit zwemmen. Oh ja. Waar kijk met die tandjes, die zijn scherp, hè? Ja, maar die sluit ik wel bij. Ui. Ja, nee, ik bedoel... die hondenlijntje. Hij met jou tenminste oor zeker. Gewoon in zijn halsband, als hij ja, ja. Is om even te trekken, ja. Dan zakt hij vanzelf en dan weet je hond dat hij weer terug mag komen. Nou, ik hoor het al, wordt wat. Hé, hey, misschien te straks. Ja. Hi Jan. Hoi. Ik wel te veel, ik heb beter bewaarzakken voor me klaar gaan leggen. En daar dan? Meer, Jan. Ik heb het nog wel klaarleggen, Jan, maar er moet er eerst wat inkomen, toch? Ja, wat gebeurt dat dadelijk, Jan? Het is te hoop, jongen. Denk je ervan, Jan? Een heleboel aan, Jan. Dikke? Je hebt er wel vertrouwen in, zoals ik. Ja, wel. Hartstikke fijn. Het weer is toch goed, hè? Ik heb windje over het water zo. Je zit op de plek waar we graag wouden zitten. Nou, Jan legt hier daar bij die tak. Eentje leggen haast naast daar. En de ander leggen een stukje meer links. Goed, de stek. Vrij goede bodem daar, niet echt baggerig en ook niet echt hard, net ertussenin. Het overzicht van het water. Een bollige plasma wel. Nou, daar leg ik zelf. De tak hier zo. En niet onder, want er gaat niet, want er staan paaltjes daar. En daaronder leg je een beetje voor de sloot, zeg maar. Nou, Jan belooft onze wilde nacht. Ik weet niet wat ik daar precies mee bedoel. Met vissen of met wat anders. Het zal vissen zijn. Jij neemt de vieze baardjes over, maar ik niet. Ik zeg, joh, zo is het allemaal. We hebben helemaal geen concurrentie in de buurt. En je hoort natuurlijk ook, ze wisten dat wij kwamen. Maar ze wilden ze wegkomen. Ze wisten van tevoren al dat ze vanuit waren. Hier zit de king. Nou, daar zit Jan zelf. Oei, is dat maar goed gaat. Wat? Is dat maar goed gaat. Wat? Denk het wel. Als wat maar goed gaat. Die beelden zo. Heerlijk. Ja toch? Hopen wel. Nou, we gaan aan de koffie. Zo, ze is Jan. Jan, ze is de vis aan de kant. Mooie 22e schub. Van ver weg. Van de takken daar zo. De tijgenoot, hè? Ja. Schitterende vis. Supernootje. Supernootje. En ik heb er ook eentje van Jan geleend. Ik heb er een cocktail van gemaakt. Bolies, pina's, tijgenoot. We zien het wel.
hele nacht praktisch niet geslapen samen, veel last van muggen gehad. Ondanks een mooie vis op de kant, de eerste. Je mag natuurlijk uiteraard meer volgen. Zeker niet de laatste. Daar gaan we niet van uit. Schitterende vis, draai maar ervoor, Jan. Een beetje regen vanavond gehad. Plekjes, maar voor de rest is hij mooi. Zeker, absoluut. Ja, die vis is inderdaad mooi, hoor. Ja. Mooie lichaamsbouw. Absoluut. Ja, ja. Mag u weer terug? Kun je oma gaan halen. Je weet het, hè? Sportje. Supernootjes. Kijken hoe wij dat doen, die vis netjes terugzetten. Even lekker goed verleggen. Ja, nou gaat hij niet een keer. Daar gaat hij in zijn volle glorie. Een overzichtje van het water. Er was echt veel bewolking, tot nu toe schijnt het zonnetje schitterend. Wat zei je, Jan? Als niks wordt waar ik ben nu in de midden gaan zitten staan, niks wordt, ga ik naar die takken daar toe. Elke keer verplaatsen. Nou, Jan op hem daar vandaan. Ja, en er komen nog meer dikken vandaan. Zo is dat. En daar legt nog één. En Thijs belde ook, dat vijf braasjes. Eén karpen kwijt. Die vangen nou braasjes, hè. Ongelooflijk. Ja, Thijs, dan moet je de volgende keer andersom doen. Die braasjes kwijtraken en die karpen vangen. Nou, tot straks misschien. We gaan aan de koffie. Even een bakje nemen, hoor. Zo is dat. Tot straks. Ja. Ik ga een beetje rum krijgen. Ja, dat is niet leuk te filmen, maar ik sta top in. Is het een nestop? Hè? En gewoon hier even op indrukken. Zo, stukje Frankrijk hier in Nederland. Mooi zeg. Zonder stralen zo er doorheen. Mooie omgeving.
Rottermeer. Schitterend stukje water weer. Kijk eens aan, een plas. Oh, mooi. Ik zit hier met Jan, Leo en Zootje. Verderop. Zit hij nul? Nou, mensen hier te vissen, ook met z'n vieren. Gezellig. Die veer uit de kant. En even nodig hier zo. Totaal geen dressuur. Molen hier zo. Hopen we veel mogen gaan vangen. We zijn aardig vis aan de kant gekomen de laatste week hier. Waar ik nu zit werd slecht gevangen, begrepen. Dat zou mij zo wel zijn. Ik zeg helemaal niks. Ook Bergse Bos weer. Mijn eentje hier nou. Jan die komt niet deze week. Mooi weer te vissen. Mag nog wel weer omweer geweest regen. Even nadat ik wel regen doen. Paard maar me niet. Veel vertrouwen in, klein beetje wind erop. Ik ga wel draaien aan het westen, begrepen. Eetje tijgenoot en met bolies. Stek waar ik een 26 had en een paar andere 20 tijd terug. Mooie stek, die palen zit hier. Prachtig vis weer, temperatuur water. 21, 22 graden. Bij 23, is gewoon zalig. Weinig gevangen. Deze vakantie. Ze dus proberen niet wat aan te gaan doen. Ik zie hier nog niks. Haak nog een beetje van de week nog even naar de rotten. Maar het ziet er allemaal goed uit. Stokken, je ziet het. En je ziet het, de boot leggen ook. Maar wat er gaat gebeuren, ik heb er toch veel vertrouwen in. Ploetje, stretchen, alles leggen we klaar bijna. Slaapzak dadelijk op. Zo neergezet, wil je kim wel inslaan? Het is niet open. Nog gaan regenen. Nou, wie weet. Rotten. Twee dagen voert hier. Een nachtje zitten hier zo. Kijk, het wordt. Tegen de zuidwesten weer. Hier zit wel snoer, denk ik. Zit in mijn gezicht dan zo. Twee stokken recht vooruit. Een beetje voorbij. Een bootje. Hier leggen we. Lekker windje erop staan. 2 kilo bootjes gevoerd, 2 kilo mais. Ik moet wel een beetje vertrouwen geven. En dan is vis de kant komen, want het is door heel het eindje geleden. Goede omstandigheden, helder zijn jongen. Beetje koud wel, het worden. De baat is niet. Misschien is het dat. Misschien zie je hem hier. Eitreppetje. De 5 vis. Even 18. Mooie vis, de enige grote keer. Deze wist niet wat hem overkwam. Leg me vast. Zal niet meevallen, denk ik. Ik wil niet heel lang in de zog laten. Ik zonde. Als hier al beter lukt. Zwanken zo. Bij halen. Mooie vis. Auto's. Ja, het is mijn nachtje wel geweest. 8 vissen.
Zwaar van 19. Een rijkarapel mooi erbij. Die ik nog gefilmd heb, ik hoop dat het gelukt is. Ik heb het daarvoor gezien. Willetjes zo. Heel wild geweest, één vis ging helemaal daarheen. Echt in die bomen. Een paar kleintjes erbij. Een paar leuke vissen voor 18 en 19. 8 stuks. Twee nachtje, twee keer voeren, niet verkeerd. Mannetje, het ook van ongestaan het mannetje. Mooi overzichtje. Water. Dat kwam dus allemaal gedaan. Helaas. Hij is nu te pad, maar man, toch een beetje te klein. Ik had geen zin in om in de zak te houden. Ik stond er. Ik ben weer rijden, ik nog veel. Perfect gaan. Grote meren. Schip een stuk water weer. Invalide stijgen weer zo. Thijs plek. Niet van tevoren gevoerd. Gewoon een nachtje vissen. Voor een vrije dag. Dus ik denk, nou, we gaan vanavond maar vissen. Niet in de drukke weekend te gaan. Mooi stuk. Frisse nacht denk ik. Ik kan nu wel voelen. Veel vocht denk ik. Ik wil geen paraplu opzetten, maar ik twijfel een beetje. Twee hengels was schoonlijk natuurlijk. Eens kijken wat er gaat gebeuren vannacht. Aan de overkant zit helemaal niemand. Ik weet niet wat die daar aan het doen zijn, maar niet als deze kant uitkomen, maar lijnen. De hier is. Twee schub voor vandaag. Best zwaarder als die worden. Maar goed, wel een haak. Haakpaal bij ons hebben.